moet rekening houden met wat mensen zeggen die weten waarover ze spreken. Maar zelf eens nadenken, hebben zij wel met alles rekening gehouden? Zijn er geen andere experts die op een even hoog niveau staan die net iets anders zeggen, wat meestal ook het geval is? Dus niet altijd zoeken naar bevestiging van wat je eigenlijk al weet of eigenlijk al een vermoeden hebt of wat je directe omgeving zegt. Maar eens heel actief gaan nadenken en zelf eens je eigen mening of je overtuiging gaan toetsen aan de omgeving, aan misschien niet je directe omgeving, maar eens verder gaan kijken. Ik heb altijd een mening over alles, om eerlijk te zijn. En ik deel die mening enorm graag. Maar ik ga vooral graag in discussie over mijn eigen mening ook. Ik ben iemand die op zoek is om altijd mijn mening bij te schaven. En dat kan je alleen maar door actief je mening te gaan verspreiden. Ik zou vrij ver durven gaan om mijn mening te verkondigen. Maar de actie rond het verkondigen van de mening mag de mening zelf niet overstijgen. Dus je hebt soms mensen die met iets heel sensationeel uitpakken om een punt duidelijk te maken. Maar dikwijls herkennen de mensen nog de actie er rond. En als je dan vraagt waarover ging het precies, dan kunnen ze niet meer pinpointen wat het punt precies was. Ik weet niet of het een officiële term is, maar ik hoor graag de naam cyberfilosoof. Dat bestaat nog niet echt. We zijn allemaal enorm enthousiast over elke nieuwe technologie die er komt. Maar er zijn nog weinig mensen, zeker in onze streken, die bij zo'n nieuwe ontwikkeling een keer zeggen van ja, misschien moeten we dat een keer van een andere kant bekijken en even toch nadenken wat de impact gaat zijn op mensen die er niet rechtstreeks gebruik van maken, op mensen die er niet rechtstreeks mee te maken hebben. Dus meer het ontastbare van de technologische wereld. Aan het begin van mijn zesde middelbaar, toen ik net 17 was, ben ik alleen gaan wonen. En toen heb ik dat laatste jaar middelbaar afgewerkt door 's avonds na de uren gsm-contracten te gaan verkopen. En om mezelf te motiveren ben ik beginnen lezen in motivatieboeken en daar heb ik mijn passie voor non-fictieboeken ontdekt. En na mijn middelbaar had ik al wat ervaring met werk en al een zeker netwerk en een interesse in boeken. Dus heb ik beslist om niets specifiek te studeren. En heb ik gewoon gekeken wat ik nodig had voor mijn carrière, mij daarin verdiept en telkens dan in de praktijk toegepast. Binnen filosofie is het vooral Nicolas Taleb. Dat is de schrijver van The Black Swan. En daar ben ik dat boek nu voor een tweede keer aan het lezen, omdat het bijzonder interessant is. Een andere manier om het leven en om de wereld te bekijken. Dus een van de zaken die mij tot nu toe het meest is bijgebleven, is zijn visie op expertise. Hij zegt dat je extra sceptisch moet zijn ten opzichte van mensen die zichzelf een expert noemen. Omdat experts, bijvoorbeeld economisch experts, die trachten te voorspellen of er nog een crisis zal komen, die baseren zich op de tijd, op de geschiedenis ervoor. Maar hij neemt een heel concreet voorbeeld aan in het boek. Een kalkoen die gekweekt wordt voor slachting, leeft 1000 dagen met het idee, ik word elke morgen gevoed door een helpende hand, denkt dat dat zijn leven is en doet voorspellingen, zogezegd, op basis van die eerste 1000 dagen. Maar hij weet niet dat op de 1001ste dag zijn nek omgevrongen wordt en dat hij in de pot gestopt wordt. Dus we kunnen bepaalde black swans, bepaalde onvoorspelbare evenementen, kunnen we niet voorspellen. En een econoom die op tv zegt, moet u geen zorgen maken, crisis is gepasseerd of er komt niks meer van crisis, die mag je sowieso niet geloven, want de crisis die pas gebeurd is, hadden ze ook niet voorspeld. Toen ik van plan was om te stoppen bij Bluevee, een bedrijf waar ik voordien actief was, ik deed daar content management en ik schreef zelf ook wat artikels, maar ik wou mij meer toeleggen op het schrijven zelf en zelf gaan ondernemen. En er was bijna niemand die dat een goed idee vond. Mensen vanuit mijn netwerk, mensen vanuit mijn familie, ervaren ondernemers, die zeiden je bent te jong, het is nu te vroeg om die stap te zetten. Je zit goed, je hebt een vast loon, waarom zou je dat doen? Ja, ik voelde voor mezelf dat moment daar was, dat ik het kon. Dat ik genoeg bereid was om de uren te werken die moesten gewerkt worden en daarna mezelf te blijven ontwikkelen om mee te kunnen met de groei. Dus ik was er zelf volledig van overtuigd en ik had er lang genoeg over nagedacht. Ik heb mijn beslissing doorgevoerd, er nog geen seconde spijt van gehad. Ik ben nu met dingen bezig waar ik nog niet van kon dromen om ermee bezig te zijn. Ik kan nog altijd mijn schrijfwerk doen. Ik heb altijd mijn platformen waar ik mijn mening kwijt kan. Dus dat was in mijn ogen mijn beste beslissing tot nu toe. En mijn meest bekritiseerde beslissing tot nu toe. Door zogezegde experts en ervaringsdeskundigen. Ik heb een oprechte hekel aan een lakse houding ten opzichte van het leven in het algemeen.
Dat vertaalt zich in kleine zaken zoals richtingaanwijzers gebruiken op de snelweg of aan een rond punt. Dat is een kleine moeite en je helpt de mensen rondom jou enorm. Maar ook naar grotere kwesties. Mensen hebben het idee dat ze het recht hebben op alles en weinig plichten hebben. En als er iets aan die rechten geraakt wordt, dan is het direct een groot protest. Vooral de zaken die de laatste tijd in het nieuws komen rond rechten voor ambtenaren bijvoorbeeld. Ik heb veel respect voor ambtenaren, maar er zijn daar bepaalde zaken die gegroeid zijn in heel mooie tijden en die misschien nu niet meer zo realistisch zijn. Als er gesproken wordt bijvoorbeeld over een 13e maand, er zijn maar 12 maanden in een jaar. Die 13e maand is leuk geweest toen dat nog kon. Maar is dat nu nog realistisch in economische tijden die we nu kennen om 13e maand nog te betalen? Waarom moet een 13e maand betaald worden? Een ondernemer krijgt ook geen 13e maand of gaat ook geen hoeveelheid van een 13e maand extra klanten gaan binnenhalen op het einde van het jaar. Dat is iets die verworven is na verloop van tijd, zonder concrete basis. Dat was leuk als het kon, maar nu zitten we in tijden dat er moet bespaard worden, dat er moet opnieuw opgebouwd worden. Ik ben heel katholiek opgevoed, maar ik heb de laatste jaren ben ik overgegaan naar meer een agnostische denkwijze. Ik neem graag het voorbeeld van Richard Dawkins, die zegt ik ben zo agnostisch ten opzichte van eenhoorns en feeën als ten opzichte van een god. Ik kan niet bewijzen dat ze niet bestaan, kan niet tonen ze bestaan niet, maar er is geen bewijs om zeker te zijn dat ze wel bestaan. Dus ik geloof nog liever dat ze dan niet bestaan. En als om een levensvisie te beschrijven, denk ik dat voor iedereen zou moeten de essentie zijn om zeker je directe omgeving zoveel mogelijk te beschermen en te ondersteunen, voor zover je daar de ruimte voor hebt. Je ziet dat mensen meer individualistisch worden, er wordt meer en meer geschreven over mentale aandoeningen, ook bij volwassenen die op latere leeftijd ook uitkomen. En wat ligt daarvan aan de basis? Dat is volgens mij de visie op het leven, gewoon het feit dat mensen rondom jou zijn mensen en die help je als je kan helpen, als je jezelf daarmee niet schaadt. Je kan dan ook eens rekenen op hulp van andere mensen in jouw omgeving en eigenlijk de krachten bundelen van meerdere mensen om iets te bereiken. Ik geloof dus niet in een hogere macht, omdat ik dat een belediging vind voor de mens zelf. Maar ik geloof in het collectieve van de mens. En als ze de neuzen in dezelfde richting zetten, dat er ongehoorde dingen kunnen gerealiseerd worden.